Maarten de Jong speelde liefst 10 seizoenen bij Sportclub Heerenveen. Daarmee is hij Mr. Heerenveen. In die jaren speelde hij 349 wedstrijden in het pompenblare shirt. Hij had nou geen officiële functie meer bij de club, wel wordt er ze nou en dan nog te zien hier voor clinics. Als supporter volgde de wedstrijden en dan zocht er dat Heerenveen het soms een dreig had. Soms zie je de jongens wel eens martelen en dan denk ik, hoe kan dat? En ja, dat begroopt me dan wel eens. En dan denk ik van oké, wat wil je nou? Hoe ga je nou voetballen? Dus ja, dit zie je heel veel. Hè. Je hebt natuurlijk al een serie gehad dat het goed gaat. Maar dan vervalt het weer. En dan moet je weer uit het dal komen. Daarin is Heerenveen slagen. Uit de laatste 4 wedstrijden waren 10 punten helle. Toch is het spul net altijd lieke goed. Het publiek in het Abel Enstra stadion had dit seizoen nog net een heel soort spectaculaire wedstrijden zien. Zeker als je thuis speelt, dan moet je gas erop geven. Daar gaat het om. En daar komen de mensen ook voor. Die willen strijd en passie zien. Nou ja, dat stukje mis ik ook wel eens. Kijk, ik deed dat vroeger soms ook wel. En soms dacht ik wel stom. Maar je draait je wedstrijd om. En dat soort spelers mis je denk ik wel. En niet alleen bij Heerenveen, maar ook bij een Ajax. Of noem het allemaal maar op. En ja, als je iets wil en iets wil bereiken, heb je zulke klootzakken tussen aanhalingstekens nodig. Ook creativiteit is nog een punt van omdenken. Met voortvallen van de blessure Stijn Schaars en Martin Ødegaard zou dat ontbreken. De Jong zocht het oors. Flap die kan heel goed op middenveld. Die is best wel creatief, maar die moet je ook creatief laten zijn. En daar bedoel ik eigenlijk mee van laat de jongen lekker op zijn gevoel voetballen. Een heel simpel voorbeeld, Messi voetbalt op zijn gevoel. Als hij de bal krijgt, gaat hij zijn ding doen. Nou ja, dat is een middenvelder. Net zien steende dat het bij Heerenveen hier en daar nog wel wat beter kan. Maar de club nevens Mr. Heerenveen met betrouwen naar de play-offs stak in. Als je naar je voetbalteam kijkt, ja, dan zou je wat er op het veld staat en wat je hebt, ja, dan zou je dat moeten winnen. Maar nogmaals, blijf voetbal.